Ze zijn al een tijdje bezig, maar na de zomer breekt de spreekwoordelijke hel pas echt los. Een propvolle touragenda tot volgend jaar. Samenwerking met een grote theaterproducent en uitverkochte shows natuurlijk. Ik denk niet dat er een draaiboek is voor succes. Het is iets wat je creëert door gewoon te doen wat je doet. En als toevallig mensen het aanspreken, dan is het kennelijk succesvol. De show met voornamelijk Limburgse muzikanten is een eerbetoon aan een roemrucht muziekprogramma uit de jaren 90. MTV Unplugged. De grote bands van toen deden vereven elektrische gitaren aan de kant en brachten hun nummers akoestisch. Zoals Nirvana in 1993. Dus juist bij bepaalde nummers is wel echt vette reacties, zeg maar. Vooral echt gewoon bij de grote nummers van dit type. Bijvoorbeeld, ik zing dan Jeremy, bijvoorbeeld van Pearl Jam. En op het moment dat hij baslijn begint, die iconische baslijn, zing ik door mijn zonnebril, wauw, wat vriendengroepen van, oh mensen nog, dit is echt te gek, dit is kicken. Scott Eld was nog niet geboren in de beginjaren van MTV Unplugged. Net zoals zangeres Tessa Kersten uit Blerik. Overdag is ze kapster, maar in de avond een doorgewinterde diva op het podium. Ja, van alles wat. Dus Aerosmith zing ik een nummer van. Duran Duran, Melissa Etheridge, Roxette. Dus het is best wel gevarieerd. Is het moeilijk of juist makkelijk om een liedje van iemand anders te zingen? Ik vind dat niet moeilijk, juist omdat ik de artiest niet nooit wil doen. Dus ik moet zeggen, meestal als ik voor mezelf nummers ga oefenen, dan ga ik ook niet met de artiest meezingen. Ik ga het echt puur instrumentaal, dat ik er toch ergens een beetje een eigen draai aan kan geven. Het tribuut gebeuren is eigenlijk niks nieuws. Althans, dat is al jaren zo. Sterker nog, het is booming aan het worden. Kijk maar naar die televisieprogramma's onder andere. Maar wat wij doen is eigenlijk geen eerbetoon aan een specifieke band, maar wij doen een eerbetoon aan een concept. Dus in dit geval MTV Unplugged. En wij doen dat op speciale locaties, onder andere in kerken, natuurlijk theaters, maar vooral die kerken zijn heel bijzonder. En die combinatie, dat lijkt toch wel een gouden combinatie te zijn. Oh yeah. De intieme setting leent zich ook ernoor dat mensen meer een soort verantwoordelijkheidsgevoel hebben van elkaar. Dat ze zoiets hebben van oké, nu moeten we gewoon even stilzien en gewoon luisteren. Ja, dat vind ik cool om te zijn. In plaats van dat iedereen alleen maar met elkaar zit te praten natuurlijk. Is dat ook als muzikant fijn als mensen ook daadwerkelijk stond te luisteren.